Ik ben Sterre Kalis, ik ben 22 jaar en ik speel voor de Northern Diamonds. Ik begon ongeveer toen ik 5, 6 jaar oud was. Dat heette VAK. Ik speelde bij HCC hier in Den Haag. Vrijdagavondcompetitie. En dan, ja, het is een soort van groep, nou ja, hele grote groep jonge spelers. Die worden ingedeeld in poeltjes onderling. En dan speel je elke vrijdagavond onderlinge wedstrijdjes met een barbecue na afloop. En toen daarna in de onder 9 begonnen, ook op HCC. Eigenlijk altijd met de jongens gespeeld. Omdat er gewoon niet genoeg meisjes waren die een heel team konden vormen. Dus toen met de jongens eigenlijk helemaal door tot en met... totdat je te oud bent voor de jeugd, zeg maar. Dan ben je net geen 18 nog. En toen eigenlijk naar het buitenland gegaan. En daar verder doorgekrikkerd. Ik wist eigenlijk nog niet echt wat ik daarvoor wilde doen. Maar ja, als je een sport speelt, zeg maar, dan wil je daar denk ik heel goed in zijn. Dus dat je je sport als beroep kan doen, dat is denk ik voor iedereen die jong is een droom. Dus dat was de mijne ook. Ja, ik had 2 jaar geleden had ik ook een fulltime contract in Australië. Daardoor corona en allerlei regels die veranderd waren, moest ik terug naar hier, zeg maar. Dus nu in Engeland inderdaad... fulltime. En heel erg vet natuurlijk. Altijd van jongs af aan van gedroomd, zeg maar, dat ik dat kon worden. Dus om jezelf nu inderdaad professioneel te noemen is wel heel erg cool. De 100 was sowieso een hele gave ervaring. Er waren echt mega veel crowd, zeg maar, publiek. Echt wel tot 10.000 tot 20.000 man, zeg maar, waar je dan voor speelt. Je speelt echt met hele grote spelers eigenlijk in je team. We waren heel dicht bij het mannenteam ook. En zij hadden ook heel veel grote namen in hun team. Dus om daar dan mee op training te staan, kleedkamers te delen en je vragen te stellen is... Wat ik zei, sowieso, je traint eigenlijk met de beste spelers in de wereld. Train je op dezelfde training als het ware. Dus daar leer je van. Dus hun tips, hun manier van spelen, manier van denken, neem ik zeker mee. Ja, voor mij was dat echt een hele gave ervaring. Elk succes kan aan zichzelf ten onder gaan. Ja, ik weet niet. Ik vond dat er zit helemaal niks achter eigenlijk. Ik ben zelf totaal niet van de quotes. Ik word daar een beetje, krijg een beetje rillingen van. Maar misschien daarom juist dat ik het bij mezelf erop heb gezet. Maar totaal geen betekenis erachter. Ja, ik wil heel graag weer naar Australië. In ieder geval die kant op inderdaad. Mijn volgende stap is wel echt om te proberen door te groeien en in de Big Bash te spelen. Dus als die tijd komt, ga ik zeker naar Australië toe. Dat is een hele lastige vraag. Ik heb in zoveel verschillende landen en teams gespeeld. Dat eigenlijk iedereen in elk team had wel één specifiek iemand die mij soort van heeft gebracht waar ik nu ben. Dus ik kan niet speciaal één naam noemen. Maar in elk team zaten daar zeker veel mensen bij. Nou, ik at altijd eerst een pasta, zo'n gevulde pasta, hoe heet het ook weer, tortellini-achtig. Dat at ik altijd aan het begin, de dag voor de wedstrijd. En ik loop altijd het veld in met mijn rechterbeen eerst. Ja. Dat is wel echt een bijgeloof, zeg maar. Maar verder, nee, ik eet niks speciaals eigenlijk. Of ik doe niet echt speciale dingen daarvoor. Alleen met mijn rechterbeen het veld is eerst op, dat doe ik wel. In de camera. Oké. Ja, nee, zeker. Alle meiden die nu jong zijn. Het is een sport die je eigenlijk naast een voetbal of een hockey kan doen. Het is een zomersport. Dus ik zou het zeker aanraden om te doen. Lekker met een bal bezig zijn in teamverband. En wat ik zei, je kan het combineren met sporten die misschien wat meer bekend zijn. Dus nee, ik zou me zeker inschrijven. Top, dankjewel. Ja? Super. Dankjewel.